De achterkleinzoon van Abraham heette Jozef. Hij was een man met grote verantwoordelijkheden over het land Egypte. Hij liet zijn vader Jacob en zijn hele familie naar Egypte overkomen, zodat ze allemaal bij elkaar konden wonen. Vele jaren later, toen Jacob, Jozef en al zijn broers en hun hele generatie waren overleden, kregen de Israëlieten van de tweede generatie zoveel kinderen dat Egypte vol raakte. De farao van die tijd wist niet wie Jozef was. Hij was zo bang van het groeiende aantal Israëlieten dat hij tegen zijn mensen zei: we moeten zorgen dat er niet nog meer Israëlieten bijkomen. Want stel dat er oorlog komt, dan vechten ze misschien met onze vijanden mee. Daarom gaf hij het bevel om hen te vernederen door ze steeds harder te laten werken. Maar hoe meer hij hen vernederde en afbeulde, hoe meer kinderen ze kregen. De Egyptenaren werden steeds banger van hen. Daarom behandelden ze hen als slaven en maakten ze het leven ondraaglijk voor hen. Ook beval de farao de vroedvrouwen: als jullie de Israëlitische vrouwen bij de bevalling helpen, moet je de jongetjes die worden geboren doodmaken. De meisjes mogen blijven leven. Maar de vroedvrouwen hadden ontzag voor God en hielden zich niet aan het bevel van de farao. Ze lieten de pasgeboren jongetjes in leven. Toen de farao hen vroeg waarom, zeiden ze: de Israëlitische vrouwen zijn heel sterk, anders dan de Egyptische. Hun kind is al geboren voordat wij er zijn. Dus gaf de farao het bevel aan zijn hele volk om ieder jongetje dat bij de Israëlieten werd geboren in de Nijl te gooien. Er was een Israëlitische vrouw die zichzelf er niet toe kon brengen om haar zoontje in de Nijl te gooien. Daarom hield ze hem 3 maanden lang verborgen. Toen dat echt niet langer kon, legde ze hem in een mand die ze op het water van de rivier de Nijl zette. De zus van de baby ging een eindje verderop gaan kijken wat er zou gebeuren. De dochter van de farao was met haar dienaressen in de rivier aan het zwemmen, toen ze de mand zag drijven. Ze keek erin en zag een Israëlitisch kindje. De zus van de baby rende naar de dochter van de farao en vroeg: wilt u dat ik een vrouw voor u ophaal om voor het kindje te zorgen? Doe dat maar, was het antwoord. Dus haalde het meisje haar moeder op, die natuurlijk ook de moeder van Mozes was. De dochter van de farao zei tegen de moeder: zorg voor dit kindje en ik zal je ervoor betalen. En dat gebeurde. Toen het kind groter werd, bracht de moeder hem bij de dochter van de farao, die hem adopteerde en hem de naam Mozes gaf. Mozes werd door haar in het paleis opgevoed. Hij leerde alle Egyptische kennis en wijsheid. Op een dag ging Mozes bij zijn eigen mensen op bezoek. Hij zag een Israëliet die door een Egyptenaar werd geslagen. Daarom sloeg hij de Egyptenaar dood en begroef hij hem in het zand. De volgende dag zag hij 2 Israëlieten met elkaar vechten. Daarom zei hij tegen een van die mannen: waarom vecht jij met iemand van je eigen volk? De man antwoordde: wie heeft jou als rechter over ons aangesteld? Wil je ons doodslaan, net als die Egyptenaar van gisteren? Toen schrok Mozes, want hij besefte dat het nieuws over zijn misdaad bekend was geraakt. Toen de farao erover hoorde, probeerde hij Mozes te doden, maar Mozes vluchtte de woestijn in, naar een verre stad. Hij trouwde met de dochter van een man uit Midian en werkte als herder voor zijn schoonvader. Mozes' moeder, zijn zus en de vroedvrouwen besloten allemaal om de farao niet te gehoorzamen, hoewel ze daardoor zichzelf in levensgevaar brachten. Waarom deden ze dat? Welk bewijs is er dat Mozes wist dat hij een Israëliet was, hoewel hij in het paleis was opgevoed als een lid van het gezin van de farao? Mozes' hele leven werd op zijn kop gezet door 1 enkele gebeurtenis. Zijn er gebeurtenissen waardoor jouw leven op zijn kop is gezet?